Welkom bij mijn nieuwe vlog. Ik heb een heerlijke vakantie gehad en die wil ik jullie graag in meenemen. Al die goudballetjes, zo ontzettend lekker. Al die goudballetjes, zo ontzettend lekker. Ik heb heel veel inspiratie opgedaan. Ja. En we gaan ermee aan de slag. Nee? En onze vriend is ook weer blij dat hij thuis is, hè? Ja.